was Santje en ik ben al je meisje, weet je wel. En die kwam dus hier om naar dat werk te zien. Ja, dat is wel geweldig. Dat snorde is, meestal doe haast. Meestal niet echt een kunstkenner, die komen hier op aan. En doe haast dit keer ook een heel soort rieders. Ja, in heel Friesland is haast rieder verzeld. Dus ik kom uit alle hoeken en hen bij en dat is mooi. Mijn broer die kon eigenlijk naar volle wedstrijdrieders mee. En dan, ik ben eigenlijk helemaal net zo'n goede rieder. Maar wel thuis altijd praten over techniek en hoe maakt dat nou. En hij rond dan altijd sempre zeggen in de score wie er met zijn techniek ondergaan. En toen ik kon boetseren, toen kwam ik erachter dat je inderdaad het hele rieden volle dieper inzetten, zij je zelf in de gaten hielden. En dat vond ik wel heel erg mooi om dat te beleven. Ik heb bepaald starten weer heel snor, hier keer een oud marathonriedster. En ik denk, wat doet hij? En die ging heel in de riddershouding staan. En die is een jongen een beeld van Hans. En dan moest ze zien uit die houding wel doogde. En toen zei ze, ja, maar het is goed, je hebt klappert. Ook zo mooi. Vliende week Vreedleuk. Toen kwam Jos Nisten en Evert van Bentum en Jan Kooijman. En mij de partners, die hadden hier een peer zitten. En dat die geweldig. Reinier Paping had West. En ja, dat is dan een bopperslag, hè. Hoe vonden ze het? Ja, geweldig. Ja, ze vonden het zo mooi, want het is voor zulke mensen vanzelf. Ik ben een hele gewone mensen, zoals we al jaren. En dat is dan, ja, het weer al wat een reuniegevoel, hè, wat jij hier. Maar mijn verbazing, zeggen ze ernaar, hè. Ze vinden het wel heel, ja, hier ze nooit dacht, hè. Ze foto's bij maken. Maar dat ze op een doek vereeuwigen binnen, dat is dan een verhaal wat ja, ik net van tevoren weten kon. Ik zei altijd in een man, ik zei dit is een hoogtepunt in mijn leven. Ik zei, ja. Hier ben ze. Daar ben ze. Dan mag ik zelfs even zien, hè. Jan Kooijman, 1484, Evert van Bentum en hier Jos Niesten. Daar hebben we hem, Reinier Paping. De sterrenheld. Ja, prachtig, hè? Ja, je wordt heel bijzonder, hè?